Tony, Bus Traveling Man. Leuk dat je weer kijkt naar mijn YouTube kanaal. Je zag het aan de titel van deze video. Ik wil het eens gaan hebben met jullie over het remmen met de touringcar. Even belangrijk van tevoren om te weten dat ik niet de eigenaar van een rijschool ben. Ik ben geen rijinstructeur, maar alles wat ik je vertel ik uit mijn ervaring als touringcarchauffeur, hoe ik daarmee omga. En dat is deze video, remmen met de touringcar. Nou, zoals je weet is de officiële regel dat je een voertuig tot stilstand moet kunnen brengen binnen de afstand waarop een weg vrij is en waarop je deze kunt overzien. En een voertuig, dan bedoelen ze natuurlijk alles wat een voertuig is. Dus vanaf een fiets, bromfiets, auto, vrachtwagen, touringcar en dus ook deze touringcar. En als ik dan met deze touringcar deelneem aan het verkeer, dan moet ik natuurlijk net zoals iedere weggebruiker anticiperen. Met andere woorden, rekening houden met alles wat er in het wegverkeer gebeurt en wat er kan gebeuren, zodat ik mijn rijstijl daarop aan kan passen. En dat komt ook weer het comfort van de passagiers ten goede. Lang geleden heb ik een rijinstructeur gehad die mij vertelde dat als ik maar genoeg anticipeerde, met andere woorden als ik maar genoeg vooruit keek, dan hoefde ik van Rotterdam tot Groningen mijn rempedaal niet aan te raken, want dan zag ik wat er gebeurde voor mij in het verkeer. Nou is dat misschien wel een beetje gechargeerd, maar ik kan je zeggen uit eigen ervaring, als je ver genoeg vooruit kijkt en rekening houdt met alles wat er gebeurt of kan gebeuren en je daardoor bij tijd je maatregelen treft, dat je inderdaad minder je rempedaal hoeft aan te raken. Wat is nou het voordeel van touringcarchauffeur zijn? Ja, dat zijn er heel veel, kan ik je vertellen, maar anders was ik er niet geworden. Maar waar we het nu over hebben, het voordeel daarvan is dat we altijd hoger zitten als de rest van het verkeer, als de meeste personenauto's. Dat geldt natuurlijk ook voor vrachtwagenchauffeurs. Daardoor kunnen we ver over al onze auto's die voor ons rijden heen kijken en al meer in de verte zien wat daar allemaal gebeurt en daar desnoods onze snelheid op aanpassen. Dan hoeven we nog niet eens speciaal op de rem te trappen, want een bus en een vrachtwagen ook trouwens, die hebben een hoog eigen gewicht, dus die rollen nog best wel lang door als je je voet van het gas afhaalt. En waarom is het nou zo belangrijk dat je goed remt, althans goed gebruik maakt van de rem? En anticiperend rijdt is uiteraard om te voorkomen dat je in een kettingbotsing bijvoorbeeld terechtkomt, maar in het geval van de touringcar, wat denk ik bijna even belangrijk is het comfort van de passagier. Want als ik niet goed ver genoeg vooruit kijk en ik moet acuut plotseling op de rem, dan kan dat wel en daar zal de bus geen last van hebben en ik ook niet. Maar mijn passagiers kunnen dat niet echt waarderen en voor zover je nog niet wagenziek was, dan word je dat misschien wel van mijn regelmatige getrap op de rem. Dus omwille van het comfort is het ook goed om te anticiperen, defensief te rijden, rekening houden met het comfort van de passagier en dan komt het helemaal goed.
Dit remmen was uiteraard extreem en dat is zeker iets niet wat je moet doen met passagiertje in je bus. Trouwens, dat is ook iets wat vrachtwagenchauffeurs, als het even kan, niet moeten doen. Vol geladen met lading, want hoe stevig het ook allemaal vastgeshort is, ook dan heb je kans dat de boel gaat schuiven. Zo zag je met het remmen dat de bus nog best wel aardig naar voren duikt. Alhoewel de remweg niet zo heel erg lang is. Dat is mij ook opgevallen. Nou ben ik wel leeg, want uiteraard ben ik hier geen proeven aan het nemen met een hele volle touringcar. Overigens, mocht je nou denken, hij is aan het stunten op de openbare weg. Ja, dat ben ik. Maar ik heb even een bedrijventerrein opgezocht. Nou, kijk even met me mee. Er gebeurt hier allemaal niet zoveel, dus ik had hier de ruimte om het even te laten zien en op video te zetten. Nog even over het remmen, wat ik altijd wel doe bij normaal gebruik in het verkeer. En ik moet afremmen voor bijvoorbeeld een rood verkeerslicht. Dat wanneer ik bijna stilsta, ik de rempedaal omhoog laat komen. En dan voorkom je dat knikje naar voren toe. En dat alles voor het comfort van de passagiers. En wat is dan de moraal van het verhaal? Ja, wat mij betreft zo weinig mogelijk remmen als het echt niet hoeft. En dat kan als je genoeg anticipeert in het verkeer en defensief rijdt. Moet je dan toch remmen, dan uiteraard gedoseerd remmen. Al was het maar vanwege het comfort voor de passagiers. En ja, moet je een noodstop maken, dan moet je een noodstop maken. Dan vervallen alle regels en dan ga je gewoon vol op de rem. Al is het maar om de veiligheid van jezelf, je passagiers of misschien een medeweggebruiker. Dit was mijn video met een verslagje over het remmen met de touringcar. Misschien heb je er wat van opgestoken, of misschien wist je het allemaal al, dat je het desondanks toch nog leuk vond om even naar deze video te kijken. Ik ga weer verder met mijn werk. Ik ben bezig met schoolkindjes naar het zwembad brengen en weer terug naar school. Ook dat hoort bij het werk van touringcarchauffeur. Dan laat ik het even hierbij. Hoop ik je snel weer te zien bij een volgende video hier op Beurs Traveling Man. Groetjes, hoi hoi.